De denkbeeldige poel. Waarom kom je nooit samen met mij baden, mijn eendje? Maar ik ben geen eend en ik wil helemaal niet in bad. Wauw! Hallo, mag ik jullie vragen wat jullie in zo'n klein poeltje doen? Wel, ik neem een bad, voilà. U verdient beter voor uw leeftijd. Een grotere poel met warmer water. Wat meer comfort voor een oud nijlpaard zoals u. Ah ja? Maar... Er is geen maar. Ik heb de ideale poel voor u gevonden, liefste. U vindt hem wat verder op wandelafstand. Vlug, haast u, voor een ander nijlpaard u voor is. Ah ja? Oké, dank je. Hop, hop, haast u. Maar... Kan Rokia hier niet blijven? Ik weet het, kleintje. Het is triest. Maar je moet het positief bekijken. Kijk, zonder haar ziet mijn spiegelbeeld er geweldig uit. Oh ja, wat bent u mooi. Welk soort vogel bent u? Een roze flamingo. Oh nee, Saphir. Hij is terug. En Rokia gaat weg. Het is zeker weer een streek van Saphir. Kom. Psst. Dimitri. Wat zie ik er mooi uit vandaag. Rokia, waar ga je naartoe? Ik ga in het water zitten. Zeg dat er geen mooie poel is voor mij. Maar nee, er is één poel in Uboyu, die waar je net in zat. Dat is niet waar, de roze flamingo zei dat... Hij is een leugenaar, Dimitri. Ik weet dat hij dat heeft verzonnen om de poel voor hem alleen te hebben. Echt waar, Pili? Tuurlijk, Saphir is altijd een profiteur geweest. Oh, flamingo, zo roze. Wat een prachtige pose. Die dwaze gekkin geloofde me gewoon op mijn woord. Heeft hij het over mij? Mm-hmm. Oh, die vogel geneert zich blijkbaar niet. Omdat hij onze loer gedraaid heeft, ga ik er hem ook in draaien. Meneer Saphir? Och, kleintje, kom je me nog wat bewonderen? Nee. Maar met Rokia, Oko en Pili hebben we een mooie poel gevonden, nog groter dan deze. Oh, bon. Waar dan? Vlak achter die rotsen. U zult hem geweldig vinden. Gaat u niet kijken? Ik kan mijn poel niet onbewaakt achterlaten, vriendje. Je moest eens weten wie hem allemaal wil inpalmen. Is mislukt. Saphir wilde niet weggaan uit de poel. Hoe dan? Jouw poel? Deze poel is niet meer van jou dan van iemand anders. Heb je dat begrepen? Ik blijf mijn water hier halen wanneer ik dat wil. En als je dat niet aanstaat, kun je altijd verkassen. Ik vraag mij af waar Rokia is. Het was hier veel beter met haar. Meneer Latir. Kunt u Rokia overgieten met water uit uw bidon? Oh, ik had hem net gevuld. Maar het is om Saphir een loer te draaien. We hebben een super idee. Oké, dan. Hey, hebben jullie een andere poel gevonden om te baden? Maar ja, achter de rotsen. Ik heb het al gezegd. Echt geweldig. Veel groter dan deze. Wel, eens kijken. Het heeft gewerkt. Snel. Ah, dat doet echt. Dank je, kinderen. Excuseer, ik heb de poel waar je het over had niet gevonden. Tuurlijk niet. Dat is een denkbeeldige poel. Maar als u bij ons wil blijven, er is nog wat plaats. Nou, als het echt moet. Spelen we nijlpaardjesplash, kinderen? Ja! Nijlpaardjes!